Hoi, wij zijn Janneke en Leonie en vandaag gaan we op pad voor VVV Zuid-Limburg en we hebben een speciale opdracht. Die zit in deze envelop en die ga ik nou openmaken, dus ik ben heel benieuwd. Lieve bloggers, vandaag sturen we jullie diep Zuid-Limburg in. Per fiets, per trein en te voet zullen jullie de wonderen van de Valkenbergse Mergelgrotten ontdekken. Probeer vooral niet te verdwalen in dit eeuwenoude labyrint van gangen, want dat zou misschien wel het laatste kunnen zijn wat je doet. Oh, nice. Als opdracht mogen jullie op de foto met de enige echte bewoners van de grotten. Oké. Bewoners? Volgens mij woont daar niemand, toch? Zitten daar dieren of zo? Oké. Vleermuizen? Oh. Nee, zitten die daar echt? Ja, volgens mij wel. Ja, hoe kunnen we op een foto met een vleermuis staan? Ik heb geen idee. Oké. Nou, we gaan ons best doen. Op naar Valkenburg. Yay! Yay! Wow, dat is diep. Het wordt steeds donkerder. Ik ben bang. Volgens mij gaat het nog even door. Oké, we staan in een grot bij een vleermuis. En die is daarboven en nu moeten we een selfie maken. Dus, en nu? Wacht, ik laat hem even zien. Zo, we komen net vandaan bij ASP Adventure en het fietsen was echt super tof. We kwamen trouwens een hele leuke vleermuis tegen die met ons op de foto wilde, dus de challenge is behaald. Yay! En de volgende stop is de gemeentegrot en die gaan we nu per treintje ontdekken. En daarna gaan we de Cave Cinema ontdekken. Ja, ik ben benieuwd wat dat is. Ja, ik ook. Oké. Doei! Doei! Ja, leuk hè, we gaan zo op trek. Het gangenstelsel waar we nu een stuk van gaan zien, dat is een oude mergelgroeve eigenlijk. Een mijn. Die gangen hier zijn helemaal handmatig uitgezaagd en uitgekapt. Het was wel mooi met die projecties. Ik werd wel een beetje akelig van het muziekje. Ja? Ja. Ja, en waar zijn we? Waar is de rest? We zijn in de Povermolen in Valkenburg en ik sta hier bij Elsa. Mag ik even wat vragen? Ja, natuurlijk. Wat is dit? Wat gaan we doen? Nou, we gaan dadelijk naar de Cave Cinema toe en dan gaan we een hele leuke film zien. Het is namelijk mijn lievelingsfilm, dat is Frozen. En die is helemaal speciaal aangepast voor de mooie projecties op de muur. Dus samen gaan we spelen, dansen en kijken. Leuk, oké. Ik ben heel benieuwd. Ik ga ook meespelen, dansen en kijken. Wat wij zeggen daar? Misschien. Ik ga wat filmen. Nou, zoals je ziet en hoort staan we midden in de film Frozen, hier in de Cave Cinema. Om ons heen op alle mergelwanden wordt de film vertoond en er wordt flink gezongen en gesprongen door de kids. Die tekst ken ik niet. Ja, we zijn definitely de oudste hier. Ja. We doen even een rondje. Goed? Nou ja, het was echt een super leuke dag vandaag. En je leest er alles over in onze blog. En die vind je in de link hieronder. Doei!